Welcome vis. This is de tweede week van de maand van maart. Het is een waterenergie, dus het is een positieve week voor jullie vismensen. This is good. Het is een zeer krachtige week. Het is een week waar heel veel informatie, heel veel spullen komt even boven water. Niet vergeten, deze lezing is niet personal. Het is gewoon voor entertainment purposes. De week begint vanaf 9 tot en met 15 maart. Oké. Niet vergeten. Abonneer. Notification buttons aan, oké? En binnenkort kan jullie een VIP member of the channel worden, oké? Maar jullie zal het zien. Binnenkort. Ik zit aan heel veel dingen te werken voor jullie, oké? Nou, we gaan even kijken, Pisces. Nou, Pisces, dat was iemand dat wil credit nemen voor je werk. Dus als je bent een creative person en dat soort of thing, ik zie dat iemand wil credits nemen voor je werk, oké? Dus een Leo person is een Leo person probeer de credits voor je werk te nemen. En ik zie dat je staan je gewoon en zegt, echt niet, het gaat niet lukken. Sorry, ik weet dat ik heb samen met iemand anders de ideeën achtergekomen en dat soort van dingen. Dus ja, dag, zo werkt het niet bij mij. En ja, ik zie dat je staat stevig op in je schoenen en ik zie dat het gaat je lukken. Nou, als jij wil een auto gaan kopen, dit is een goede week om te beginnen, om te gaan kijken. Dus als jullie zijn klaar en willen een auto gaan kopen, dit is een goed week om jullie te gaan kijken, oké? Ik zie als jullie samen, ik zie dat sommige van jullie wil samen in zaken gaan met een stiermaker of steenbokvrouw. En het is een ja. Dus whatever the issue en de situatie is, ik zie dat deze vrouw offer je liefde en wil in zaak gaan samen met je werken. Dus whatever the issue en de situatie is, ik zie dat jullie, als je begint deze zaak samen, het wordt zo krachtig. Ik zie dat sommige van jullie open op je hart naar een stiermaak of steenbok person. Deze person is 50 jaar en ouder. En er is heel veel liefde, maar ik zie een corporation rijk uit. So it says an apology on jullie for some deceptiveness that is gebeurd. Okay? Dus dat is goed. Now, vismensen, there was some deceptiveness. Misschien jullie hebben a house of so verkocht of daar was een inbraak in je privacy of een inbraak in je huis. En nou die komt achter de logens en deceptiveness dat is gebeurd. Dat was best wel inbraak dat was gebeurd in je huis. Informatie was gestolen. Inbraak van je internet. En nu komt ze echt achter dat het was best wel gebeurd. Dus ik zie een resolution. Ik zie een onderzoek plaats wordt genomen. En ik zie dat jullie wordt vergoed voor wat is gebeurd bij jullie. Mannen 50 jaar en ouder. Ik zie je hebt een issue met een kind. Ik ken een kind of ik ken een jonge vrouw dat je ziet. Je hebt een issue met deze persoon. Je bent verdrietig over deze persoon. Je komt achter deceptiveness van deze persoon. Ik zie dat je wil vooruit gaan, maar de pijn is... het doet pijn om te zien wat deze persoon heeft gedaan, oké? Dus ik zie een genezing komt binnen voor de verdriet wat je nu meemaakt voor mannen 50 jaar en ouder. Verdriet van je kind, verdriet van een jonge persoon, dat heb je echt zo'n verschrikkelijk ding gedaan. Je bent verdrietig hierover, maar ik zie een positieve alignment van energy waar je komt binnenkort over deze verdriet en je verlaat het en je gaat even verder uit in je leven, oké?
Nou, jullie komen achter some zeer deceptiveness that is gebeurd. Nou, whatever and however this opkomt, ik zie de eind van een situatie voor een waterman-mensen. Whatever the issue en de situatie is, ik zie een deceptiveness van een waterman-mensen en de eind komt op voor sommigen van jullie. Ik zie echt beoordeling kom op deze persoon of de deceptiveness van iemand rond jou. Beoordelen en deze persoon wordt uit je leven verwijderen voor goed. Je krijgt nieuws hierover, oké? Je gaat nieuws hierover krijgen over wat precies is gebeurd. Dan, ik zie dat sommige van jullie hebben issues met kinderen. En ik zie dat je waard je kinderen om jou terug te betalen. Geld wat ze hebben genomen zonder dat om jou te vertellen. Ik zie dat geld dat was genomen van jou zonder dat jij had en was op de hoogte daarvoor. Ik zie dat geld wordt teruggegeven. En dat is best wel goed, oké? Dan zien wij heel veel... sommige van jullie zoekt of wacht op of gaat een nieuwe plan aanmaken. En ik zie sommige van jullie zit je geld te beschermd en je gaat een nieuwe plan gaan aanmaken. However, dit spel, je gaat echt een nieuwe plan. Je gaat opkomen met een nieuwe plan. En dit is best wel goed. However, je gaat hiervoor zorgen. Ik zie dat je komt op met een nieuwe plan. En dit is best wel best wel een goed plan wat je gaat even opkomen met. Omdat ik zie dat je work on it. Jullie vismessen work on it. En je gaat iets positief creëren. Je gaat een positieve creatie maken in je leven. En dat is best wel goed. Ik zie je krijgt heel veel nieuws over de creatie. Oké. Nou. Sommige van jullie gaat achterkomen over some deceptiveness that was created around a couple. It could be you and your partner. Maar het was dat mensen hebben gelogen en verdrikken en bedriegen over een couple. En ik ken u als jezelf, als je bent in een relatie of je bent getrouwd. Maar whatever the issue is, je komt hier achter en je gaat even de waarheid uitgekomen dat het was niet mensen have created logens en deceptiveness tegen u en je partner. Omdat de waarheid komt uit en mensen komen achter dat it was all deceptiveness, leugens en deceptiveness. Mensen have personal vendetta tegen jou en hebben je deceptive, heb je zo slecht behandeld en deceptive behandeld, oké? Dus vanaf daar. Nou, ik zie de energie van ik zie de energie hier van work situatie. Ik zie sommige van jullie op de workvloer eindelijk breng je een einde toe een vuur energie mensen. Dit is iemand dat is een raamlier of boodschatten 50 jaar en ouder. En ik zie dat je had een issue met deze persoon. Ik ken een zakelijke partner. Ik ken iemand dat je bent zakelijk ingesteld, opgesteld. De leugens en deceptiveness van deze persoon is nou boven water gekomen. Deze persoon heeft je ideeën en je informatie opgenomen. En doet zoiets als het was hun ideeën en informatie. En ik zie hier dat de rechter is op deze opgekomen voor de deceptiveness wat ze hebben gedaan. De rechter staan hierop en ik zie dat jullie krijgen een apology. Nou, en vergoeding voor de deceptiveness that was created. Dus wat is gebeurd hier is dat leugens en deceptiveness dat heeft mee te maken door deze man. Deze man is deceptive. Dus deze man is ongelooflijk. Ik hoop, weet je, vismensen,
je krijgt verschillen een apology over een deceptive situatie dat was tegen u gedaan en een vergoeding. Dames en heren, echt serieus, ik kan niet ik kan niet tegen deceptiveness, weet je. En ik weet het niet. Sommige mensen, sommige vuurmensen, die nemen het op, maar jullie zijn watermensen. Jullie zijn heel lieve mensen. Jullie geven liefde. En weet je, om echt op te staan en doet iemand anders iets verschrikkelijk, zal jullie niet doen. Maar vuurmensen, die passen, vuur, die verbreken alle regels. Oké, vuurmensen, als je kijkt hoeveel mensen zijn opgenomen als in de gevangenis en dat soort van dingen. Vuurmensen, de leeuws, de ram. Boodschatten is kind of anders, maar boodschatten is, en especially Ophiosis wil je vermurden. De Ophiosis weet je, vanwege doordat ze karakteristiek. Maar jezus man, sorry, soms zie ik kan je niet zeggen, daarom zeg ik het voor entertainment purposes. Surrender. Oké, opgeven, loslaten, whatever the issue in de situatie. My babies, mijn lievelings, loslaten. Oké, jullie zijn echt lief. Ik ben zo gek op. En gefaciliteerd, ga even luisteren naar de verjaardaglezing, oké? Dus als je bent jaardag 9 tot en met 15, ga even, als je bent klaar met deze video, ga even kijken voor de verjaardaglezing vanaf 9 tot 15. Kijk op welke dag ben je geboren, dat is je solarjaar. En luister naar je verjaardag lezen, oké? Ik zie dat jullie hebben verdriet. Laat even de verdriet achter jou, oké? Laat de verdriet achter jou vanwege dat je moet nou vooruit kijken, oké? Dus plan je nieuwe plan. Zet je nieuwe plan op. Vooruit gaan kijken, oké? Alright. Geniet van je week. Ik spreek je volgende week, oké? Namaste.